Uit alle windstreken komen mensen naar de co-washingspraktijk van Kim Holland. De voormalig pornoactrice adviseert bekende en onbekende Nederlanders over relaties en intimiteit. Vanuit die hoedanigheid kan zij precies vertellen waarom André Hazes valt voor de charmes van Bridget Maasland. Een van de bekende Nederlanders die Kim graag van advies wil voorzien is glamourkoningin Connie Wieteman. Het is bijna een jaar geleden dat zij haar verloving met Eugene van Dun verbrak. Als het aan de bekende datingco-8 ligt, zal de diva deze kerst niet alleen zijn. Kim adviseert Connie, blijf niet alle emotionele bagage met je meedragen, zo krijgt een nieuwe partner geen kans. Vrouwen vinden het vaak lastig om emoties een plek te geven. Daardoor hebben ze een vooroordeel tegenover een nieuwe man. Realiseer je dat ieder mens uniek is. En maak het niet te zwaar, want als je constant gelijk wil hebben, slaap je altijd alleen. Online op zoek gaan naar een nieuwe partner wordt haar afgeraden. Een dating-app als Tinder is zeker niet de beste optie. Voor een bekende vrouw als Connie is het juist fijn om mensen direct te ontmoeten. Ik geloof in het lijfelijke contact. Iedereen kent haar al, dus ze hoeft zich niet voor te stellen. Punt naar feestjes gaan is de oplossing, maar ze kan ook kijken naar mannen met dezelfde hobby. Als Connie vervolgens voor het eerst op date gaat, vind ik dineren een mooi begin. Je bent dan in een publieke ruimte en dat geeft een veilig gevoel. Daarbij leer je direct waar iemand van houdt, is hij vegetariër of eet hij juist grote stukken vlees? Samen eten vind ik intiemer dan naar een bar gaan. Vooral op zo'n leeftijd is dat echt een geschikte eerste date. Een romantisch samen zijn eindigt wat Kim betreft met een keurige zoen. Dit verwacht je misschien niet van mij, maar ik raad aan om te wachten met seks. Op die manier kun je de spanning opbouwen en wordt de verliefdheid groter. Een showbiz-gebeurtenis die de kerstverse relatiekoop met belangstelling volgt is de ontluikende liefde tussen Bridget Maasland en André Hazes. Dat de jonge volkszanger valt voor vrouwen die een stuk ouder zijn, kan volgens haar verklaard worden door het zien van pornovideo's. Het is mogelijk dat deze beelden zijn voorkeur al op jonge leeftijd hebben beïnvloed. André had natuurlijk al een vriendin van 40, dus hij houdt van rijpere dames. In films zien jongens dat dit soort vrouwen zich gemakkelijk geven. Dat kan mateloos opwindend zijn. Waarschijnlijk heeft hij daar vanaf zijn puberteit al fantasieën over. Maar hoe komt het toch dat uitgerekend Bridget doorlopend aandacht krijgt van jeugdige mannen? Daar heeft de ex-pornoster ook een verklaring voor. Zij stelt dat de RTL-presentatrice mannen het hoofd op hol brengt, omdat ze het hoogtepunt van haar erotische zelfontwikkeling heeft bereikt.